in het Dingenpark te zijn. Kees Driehuis is overleden. Kees Driehuis van Pers van de Wijzer. Dus die is overleden. Kees Driehuis. Hey, hallo, welkom bij een nieuwe vlog van mij. Het is vandaag donderdag. Ik zal met een extra vlagje komen, dus ik kom even met een extra vlagje hier. Dus vandaag veel gedaan, even uitgeslapen, uur is 8:30. Ik werd wakker, want mensen zijn bezig met mij galerijen schoon te spuiten. Dus daar ben ik wakker van geworden, dus ben ik van bed af gegaan. Ik heb een bak koffie gedronken. Eerst even wat Brenta. Later ben ik nog gechilld nog. Dus vandaag ben ik nog thuis. Morgen ben ik ook nog thuis. Ik zou vandaag anders een cursus doen, maar daar ga ik vandaag niet heen. Omdat ik in de ziektewet zit. Ik wil, als Hoos gisteren zei, geen problemen. Dus en over volgende week met de cursus zit, weet ik niet. Volgende week nog de laatste keer om naar de cursus toe te gaan. Ik weet niet wat ik allemaal gemist heb. Dus dat zal ik volgende week even vragen. En volgende week vrijdag heb ik ook een vrij. Ja, moet ik een vrij hebben, want er komt op de deur van KPN. Komt iets aan de aansluiting doen, dus dat komt niet deze week van elkaar krijgen, dus dat komt gewoon week vrijdag, dus moet ik ook een vrij hebben tussen 10 en 12 komt er langs, en van woensdag moet ik nog even ook nog vrij hebben, dus het is allemaal even zo hier, dus morgen 1 november morgen, dat gaat snel, 1 november morgen, dus dus dat is wel leuk weer even. Heel leuk hier om even te zijn in het Dingenparkje. In het Dingenparkje te zijn. Kees Driehuis is overleden. Kees Driehuis van Pers van de Wijzer. Dus die is overleden. Kees Driehuis is overleden van Pers van de Wijzer. Hij was ziek. Hij is met pensioen gegaan en toen werd hij ziek. Hij was ongeneeslijk ziek. Dus wat voor ziekte hij had, ja, zou wel kaas zijn, maar. Hoe en wat, dat weet ik niet. Ja, hoe niet te weten eigenlijk. Maar fijn dat dus Kees Driehuis is overleden, 67 jaar geloof ik. Dus is overleden. Wel jammer, maar fijn. Ja, zo gaat het, hè. Mensen worden ziek. Dus je hoopt natuurlijk altijd gezond te blijven, maar helaas. Soms valt dat tegen en dan word je ziek en dan overleef je het niet. Het is jammer, maar fijn. Dus nog een zangeres van Dancing with the Stars. Dancing with the Stars, die ook ziek, hè? Die ook weer de kagen ontdekt. Jammer voor zijn vrouw eigenlijk. Het is jammer voor zo'n vrouw dat ze ziek wordt. Dat is niet leuk, maar fijn. Ik hoop dat het weer goed gaat. En het is Halloween vandaag. Het is Halloween. Dus ik heb mijn kostuum niet aan. Ik doe er eigenlijk niks aan. Aan die Halloween niet en zo. Het is meer in Amerika zo. Het is Halloween vandaag. Oeh, misschien gebeurt hier ook wat in het Tengaparkje. Ja, weet ik niet, maar fijn. Ja, vanmorgen gevroren, hè. Dat is nooit eerder voorgekomen, geloof ik, dat het vriest. Maar om deze tijd dus vorst. En morgen wordt het weer regenachtig. Morgen kom ik even met de vlog. Vandaag met een extra vlogje. Ik weet nog morgen met een buitenvlog komen als het regent. Als het regent, dan gaat deze jongen het niet doen. Dan wordt ik kletsnat en de camera wordt ook nat. Ik heb ook niet zoveel aan. Ja, hierna zijn ze aan het verbouwen. Ik weet het nog niet. Ik ben er nog niet langs gefietst, jongens. Dus één deze dagen zal ik erin even op letten wat het eigenlijk inhoudt met de grote verbouwing. Ik weet niet wat ze daar gaan verbouwen. Hier staat onder een wc in. Een wc'tje staat daar. Toilet. Geen dixie. Ja, wat er gaande is, dat weet ik eigenlijk niet. Ik zal van de week daar eens even op letten. Wat er gaande is. Dus, Dixie staat daar. Dixie. Dus dat weet ik niet, wat hier gaande is. Maar ik ga me daar niet vertoeven. Ik loop de mensen in de weg. En waarschijnlijk mag ik daar ook komen. Dat verderop staat verboden toegang. Dus dat, ik ga mezelf niet in de problemen brengen natuurlijk, hè. En ik zei alleen, ik ga ook niet blok om fietsen. Want ik zei alleen, ik wil niet de hele dag weg zijn. Want als je in de ziektewet zit, moet je een groot deel van de dag thuis blijven. Dus dat, sommige mensen weten dat niet, maar dat is wel even zo. Maar nu kan wel even, dus in ieder geval. Dus even met extra vlog op donderdag en morgen kom ik weer met een vlog. En
Want het weekend komt mijn vriendin weer bij me logeren. En ja, ik hoop dat alles weer goed gaat. Niet weer onderuit gaan met de fiets. Dat hoop ik dus niet. Maar fijn. Het was ook geen pretje trouwens, maar fijn, dat wist jullie wel. Het is volop herfst hier. Kijk. Hoe noem ik dingen nog alweer? Kastanjes, nee. Kastanjes, nee. Ja. De bladeren vallen nog niet van de boom af, maar dat zal straks wel weer gebeuren, denk ik. Gebeuren. Dus even een leuk vlogje weer. Dus de kookblog. Ja, kookblog hebben jullie ook over gehad. Kookbloggen, daar denk ik nog niet over uit. Waarschijnlijk gaat dat niet meer gebeuren, maar fijn. Ik ben er nog wel mee bezig om dat toch weer door te laten gaan. Dus ik ben er wel mee bezig. Maar fijn. En ja, een moppenvlog was ook leuk, hè? Moppenvlog, deel 3. Ik weet niet of als een deel 4 komt. Ja, dan zou ik binnenkort wel een deel 4 komen, maar wanneer dat is. Ja, er zal een paar maanden tussen zitten, dus in ieder geval. Dus ja, en avonturenvlogs. Ja, het is nu echt niet echt weer om buitenuit te fietsen. Maar ik zit nu in de ZW-ziektewet en kan ik me ook niet echt, dan kan ik niet echt ver weg. Dus dat is, dat wil ik eigenlijk niet. Dat ik in de problemen kom. Dus dat is mooi. Hier, vogeltjes fluiten. Maar avonturenvlogs, ja, dat komt waarschijnlijk volgend jaar weer. Dus dat mooi in te kijken. En de rest, wat ik de rest van het weekend ga doen, dat weet ik nog niet. Dus, zoals nu staat, ga ik maandag weer aan het werk. Dus dat, ik kan wel lang thuis zitten, maar dat is ook niks. Ja, thuis zitten is wel lekker, maar. Als je gewoon een vrije dag neemt, dan kan je alle kanten uit als je een vrije dag neemt. Ja, voor een vrijdag heb ik vrij, ja, dan kan ik eerst niet weg. Later wel weer. Ik heb nog niet gevraagd aan de baas, maar ja, dat die afspraak is gemaakt. Dus dag moet ik even weer in terugkomen bij de dokter om de wond te laten zien nog even. Als het uitziet en zo. Voor de rest, het is wat frisjes, hè? De vraag wordt gevroren, zei ik al, hè? Dat was nog niet eerder voorkomen, geloof ik. Ja, ik weet het eigenlijk ook niet, maar dat zegt men. Dus kijk, natuurlijk iets. Ik ga zo weer in huis even eten en zo. Vlog weer online knallen. Ja, dus weer een extra vlogje. Alleen leuk om weer even een extra vlogje te maken. En dan komt er weer in een vlog. Dus een kookvlog, ja, daar ben ik nog mee bezig. Dus hoe en wat, hoe ik dat eigenlijk ga doen. Ik ben er wel aan het nadenken. Ja, lekker even de Kees. Komt morgen ook weer online. Dus dat is goed. Dus zei alleen, de kookblos, daar ben ik nog mee bezig. Toch even proberen om dat toch weer op te starten. Dus dat zal mooi zijn. Ja, wat ze hiernaast aan het doen zijn, ja, verbouwen denk ik. Maar ja, ik mag daar niet komen, dus dat. Er staat ergens een bord aan de weg van de weg, maar ik zal van één deze dagen of volgende week even kijken wat dat inhoudt. Ik ben er vaak langs gefietst vorige week, maar van mij was dit vorige week nog niet. Dus. Maar van je zal even kijken wat het eigenlijk inhoudt. Het zal wel wat van boot worden, denk ik, maar van je wat, dat is. Dat weet ik dus niet. Hè? Dat is, ik ben echt wel erg benieuwd naar wat eigenlijk daar gaande is. Ja, van weekend ga ik hem rustig aan doen. Ik hoop de volgende week weer in rustig aan kan beginnen op het werk. En het eten gaan we 28 november. Dat doe ik nog wel even, maar. En volgende week is de Action tot woensdag nog open, dan is het dicht, wordt gebouwd. Dus dan kan je tot 22 november, geloof ik, zo uit mijn hoofd, kan je daar niet terecht. Na 22 november kan je daar weer terecht. Dus wordt groter gemaakt. Dus, hij heeft eerst een telecomwinkel in gezeten, aan de voorkant daar. En die is eruit en heeft de Action dat erbij gekocht of gekregen. Ik weet het eigenlijk niet. Ik heb gehoord dat het van de Action was, maar ja, dat weet ik ook niet. Dus blaffende honden hier. Hier zijn we wel. Blaffende honden buiten niet, zeggen ze altijd, maar fijn. Nou, ik ben heel blij dat ik volgende keer aan het werk kan, jongens. Ja, thuis zit wel leuk, maar als je in de ziektewet thuis zit, dan is dat niet prettig. Ik kan eigenlijk niet echt
Een hele dag weg, dus dat is wel een minpuntje. Het is wel mooi weer om te fietsen eigenlijk. Wel fris, maar je durft er eigenlijk niet aan. Misschien volgende vrijdag, misschien dat ik dat wat doen kan, die smiddags. Maar ik kan nog niet vooruitzien hoe wat het weer volgende week vrijdag is. Dus even kijken. In ieder geval, ik ga zo naar huis heen en eten. Ik ga het vlog in online knallen. En morgen kom ik ook weer met een vlog. Dat is ook heel leuk. Toch weer wat te doen hier. Misschien dat morgen even uit het Rastelpark kan komen. Morgen dan, ga ik weer even. Dan word ik weer gebeld. En zeg ik dat ik maandag weer kom. Dus ja, het heeft toch geen zin om nog langer thuis te zitten. Ja, je moet toch. Om volgende week nog thuis te zitten. Ja, je zit thuis en je kan eigenlijk niks. Je moet dus zoveel tijd in huis zitten. Dus je mag eigenlijk niet de hele dag weg. Dus dat is een beetje. Dat kan ik niet eigenlijk. De hele dag in huis. Ik zit nu ook wat in huis. Wat ja, die video's te zien en zo. Maar ja, ik kan niet de hele dag de stad in en zo. Dat, het risico is dat er iemand anders kan komen. Om te zien als ik echt ziek ben. Dus ja. Komt weer de arts of zo. Kunnen langskomen, dus dat is wat minder leuk. Maar fijn. Morgen gaat de verband eraf. Of eind van middag gaat de verband van mijn hand eraf. Gaan we zien hoe het eruit ziet. Ik hoop dat het goed gaat. Dus, dan gewoon weer misschien wat zittend werk kan doen of zo. Nee, niet eerst wat de hand over gaan belasten, want het moet niet open gaan natuurlijk. Ja, het is, ik ben vaak onderuit geweest met fietsen wel en het brom is wel, dus, het is geen pretje natuurlijk, hè. Iemand die dan een stuk glas in zat, ja, als ik dat niet in de gaten had en had nog weken ingezeten, dan had het lekker infectie gehad en daar sta je ook niet op te wachten natuurlijk, hè. Dat is een ding wat ook wat zeker is, dus sta je ook niet op te wachten. Maar fijn, ik moet nog nieuwe handschoenen hebben. Met de Action kijken. Ja, volgende week is die dicht, dus de handschoenen zijn zo daar weer weg. Dus, ja, winter, ja, misschien krijgen we geen hele strenge winter niet. Morgen weer regen. Dus het is morgen even aanwachten waar ik vlog. Buiten, ja, als het de hele dag regent, dan gaat het niet buiten worden, denk ik. Maar fijner dat ik dan binnen vlog. Dus ik ben even met de kookblogs. Ik doe mijn best om dat toch even. Het was altijd wel leuk om dat te doen, de kookblogs. Dus ik probeer er weer in op te starten. Dus is het statief niet zo groot, maar fijn, dat kan ik er niks aan doen. Ik kan ook weer een nieuwe kopen, maar heb ik weer een statief. Dan heb ik twee statieven en één gebruik niet meer. Dat is ook weer zonde, maar fijn. Ik ga eens even kijken wat ik kan doen met de kookblogs. Dus hoor je dat even van mij weer even. En dan ga ik nu even naar huis. Om een hapje te eten en de vlog weer af te sluiten. Dus ik zie jullie zo weer thuis. Dus ik ben weer thuis, jongens. Dus ze zijn hier wat aan het spuiten hier op de galerij. Dus hier zijn ze helemaal klaar gevolgd bij. Dus zijn ze helemaal klaar. Dus zijn twee dagen bezig. Morgen zijn ze hier ook nog bezig. Dus om te kijken. Hè. Dus mooi weer, jongens, buiten alleen wat fris, hè? Ik vind het wel een frisse kant. Dus die totempaal doet het niet meer. Ik weet niet of het kapot is of dan krijg je te weinig zon. Lijkt me ook een beetje verpand, maar fijn, dat is het niet. Dus para. Dus lekker weer buiten, maar dat is ook fris. Dus ja, ik wil wel even wat dingen gaan doen, maar ik ga niet. Erop uit. Dan dat ik dan een probleem krijg. Ja, er is nooit iemand bij me thuis geweest om te controleren en zo. Dat heb ik nog meegemaakt, maar ja, je weet wat tegenwoordig maar nooit. BMW Tech was ook wat strenger op veiligheid en ook op ziekteverzuim.
Dus ja, ik ben haast nooit ziek, dus ik denk niet dat ik altijd dat ik een potje van maak. Dus ik ben bijna nooit ziek, dus in ieder geval, morgen gaat de pleister eruit. Ik ben benieuwd hoe het eruit ziet, mijn hand. Dus dan, ja, weer goed terug. Dus, in ieder geval, ik ga deze vlog weer even sluiten. Dan zien jullie mij morgen weer terug met een nieuwe vlog. En met de kookblogs ga ik eens even kijken. Ik heb wel weer zin om wel weer een kookblog te maken. Dus ik ga mijn beste doen om dat weer even op te starten. Dat horen jullie in deze dagen denk ik ook wel weer even. Dus dat is ook wel goed. En morgen lekker eten en met de Kees. Dus dat komt ook goed. En dan zie ik jullie morgen weer met een nieuwe vlog. Zeg doe een ladder omhoog. Abonneer op mijn kanaal voor meer leuke video's. Nog deels 367 abonnees geloof. Maar fijn. Ik geloof wel. En volg mij op Instagram en dan zien jullie morgen weer terug met een nieuwe vlog. Tot dan. Doei.